begin van de morgen zo mooi, maar een prachtige brood, wiet beriepte velden en de zinnen er van de morgen bij. Maar het was daar gewoon meer en meer bewolkt, een beroende loft en nu toch eens even wat ruim van de middag. Wel joen en vannacht, joen betekent wat ruim, vannacht opklarings, let er misschien een winterse bui of een winters buiken. Het zal net volle vaststellen en de temperaturen 24 graden. De wind komt uit het westen en het noordwesten, zie ik het starig gewoon meer en meer het noordwesten op en zal matig en vrij krachtig wezen. In het watergebied krachtig, kracht 4 van 6, misschien bij vlagen wel even kracht zo'n. En dan morgen, ja, een dag met bewolking, maar ik wil wat zinnen en misschien nog een enkel wintersbuiken, maar verder lijkt het aardig droog te blijven in de middag. En de temperaturen morgen zullen bij de zon of de 8 graden heen, dat is duidelijk te koud voor deze tijd van het jaar. De wind die komt morgen uit het noorden bij, uit noordelijke richtingen en die is matig of vrij krachtig, in de maand nog even wat sterker. Zorgen we naar de nacht richting Peeske-Snijn, dan krijgen we een temperatuur om bij de 0, 1, min 1, nou ja, een paar opklarings en dus een koude nacht. Dan terug naar Peeske-Snijn. Dat wordt een dag met bewolking. Ik denk letter een beetje ruim, maar het grootste pad van de dag is het gewoon nog droog, maar een temperatuur in tonen genoeg zo'n 9 graden. En de wind die zal nog altijd matig en vrij krachtig wezen. En die komt stadig gewoon wat meer uit het, denk ik, west-zuidwesten uit. En zeggen we dan naar de orendagen die volgen. Peeske-Manje is toch wel een dag met uit een trog ruim en lichte ruim, soms even een droge periode, een hegere temperatuur, 11 graden. Dan komt Tiesje, maar zo'n 12 graden, nog wat ruim, lichte ruim, ik alweer meest bewolkt en waanzin, ik alweer eens even ruim of lichte ruim of een paar buien, maar wel een temperatuur om en bij de 13 graden heen. En we kunnen zeggen, het is dan gruwzaam waar.